Joet, de locatie van het mogelijke AZC in Dokkum bekend worden, de Watertorenbuurt. Hoe ben je hem tot die beslissing kwam? Nou, zoals je weet hebben wij 3 locaties besjoen. Wij stellen nou voor om de Watertorenbuurt om die om te wijzen als AZC-locatie. Ja, hoe ben je hem op die beslissing kwam? Nou, je zat je weet eerder een brede hefking was door Sweco. De jonker hebben inspraak hand en hebben alles op een rietje gezet. En daar kwam uit dat de Watertorenbuurt krek iets beter scoorde als de Treiterpen. Ja, dan binnen de buurtbewoners van de Watertorenbuurt al druk dwaande met protestacties en handtekeningen rond verzamelen. Wat vind je daarvan? Dat is haar een goed recht en ze moeten haar nou ook jaren litten. Want de gemeente die neemt het besluit en het is heel goed en ik zoen voor de democratie dat ze hun jaren litten en dat ze hun mening uiten, zodat de gemeente die een heel goed geïnformeerd besluit nemen kan. Ja, nee, natuurlijk de enquête waaruit kwam dat mensen het eigenlijk net wonen. Snap je dat mensen het dan net meer in lowen? Dat ze denken van ja, het had geen zin wat wij doen? Ja, ik snap dat. Alleen ja, dat is iets wat onder RIE is. Want de RIE het de draagvlakonderzoek won en die het vervolgens ik het besluit nam. Dus dat is vooral iets wat de RIE omgeeft. Ja, op 4 juni wordt er dus uiteindelijk besluiten of het teruggaat. Wanneer zullen ze dan uiteindelijk komen? Stel, het gaat terug? Nou ja, we hebben nou een locatie. Dat betekent nog net dat er iets stiert. Dus er moet nog wel het nodige gebeuren. Er moet iets diend worden met de stroom. Er moet iets diend worden met het bestemmingsplan. Dus we zijn samen hier oordelijk verder voordat er echt wat stiert.